nuvere fotografen. Tomke, Romke en Cornelia zijn in de tuin. Cornelia zit midden tussen de bloemen. Wat doe je, Cornelia? En wat doe je mij dat ding? Ik maak je foto's. En dit ding is mijn fotocamera. Oh, wacht je. Dan maak ik een foto van Dij en Romke. Oh ja! Tomke en Romke gaan tussen de bloemen staan. Klik, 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 doet Cornelia met haar camera. Zo. Ze liet Romke en Tomke de foto's op een camera zien. Goh, wat knap, zeg. Oh, dat ben ik. En dat bent jou, Tomke. Ja! Zal ik je wat vertellen? Ik stuur foto's naar de kranten. Want de mooiste foto krijgt een prijs. En die prijs wil ik winnen. Wat kun je dan winnen, Cornelia? Een nieuwe fiets? Oh, wat lekkers. Nee, keer lekkers. En ik keer naar je fiets. Als ik de prijs win, maar we maar zien allen een dag met de trein uit Stroom. En lekker eten. En ik krijg nog een nieuwe camera. Is dat net geweldig? Ik wil een uit stroom. Oh ja, en in de trein. En lekker eten. Oh, ja, ik moet eerst die prijs nog winnen, ja. Dat toch een vers door meer mensen mij. Maar ik ga al hele mooie foto's van bloemen maken. In de hoes gaat de telefoon. Oh, telefoon. Cornelia leidt haar fotocamera op een tuintafel. Ze gaat de hoes in. Ik vind foto's van bloemen net zo mooi, Tomke. Zou ze daar de prijs voor mij winnen? Een foto van een hoedje. Dat is volle mooier, vies ik net. Ik weet al wat, Romke. Ik maak je een foto van Dij. Dan ben ik de fotograaf. En ik maak je foto van Dij. En dan ben ik de fotograaf. Ja, en dan stuurt Cornelia uw foto's naar de kranten. En dan winnen wij de prijs. Voorzichtig neemt Tomke de camera van de tafel. Hij shot in het ruutje. Oh ja, ja, daar bist de Romke. Ik shot die poortjes en die stut. Maar die kop. Waar is die kop nou? Opzitten, Tomke. Ik wil lekker foto maken. Eerst komt Cornelia weer om. Hastig drukt Tomke op het knopje. Ja. Klik, klik. Sa. De foto van Romke is klaar. Nou maar Tomke nog op een foto. Recien. Ik moet eerst in het ruutje zien. En dan op het knopje duwen. Oh, dat ken ik wel, ja. Just meer hoor, Romke. Ik wil er wel heel dol op, hè? Ja, heel dol. Aha. Daar binnen die voeten en die buik. Oeh, dat is de krut van de foto, Tomke. Die holle past er net op. Romke, knip nou maar. Cornelia komt er al aan. Ja. Romke maakt het gouden foto en leidt de fotocamera weer op het tuintafel del. Zo. Ik zal de foto's hoe zetten op een computer, jongens. Ze moeten dadelijk naar de kranten. Hoors ben ik te laat. Cornelia verdwijnt met haar camera naar de computer. Zonder goed te zien stuurt ze alle foto's naar de kranten. Zo. Die van de bloemen, maar ook die van Tomke en Romke. Zo. Na een paar weken Huh? gaat de bellen bij Cornelia, Romke en Tomke. Cornelia doet het doorriepen. Op een stoepen zit een mevrouw. Ja, nou, goeie dag, ja. Ik ben van de kranten en ik kan jou feliciteren. Jo had de mooiste foto maken. De prijs is voor Jim. Oh. Oh, hoi, hoi. Ja, we maaien mij de trein naar de zee. Hoi. En lekker eten. Oh, ja. Echt weer? Vond je mijn foto's van de bloem het allermooiste?
Foto's van Blom? Nou, foto's van de Blom. Nee. Deze foto's, die winnen het allermooist. Huh? Ja, en zo grappig. Echt kunstwerkjes. Ja. De mevrouw liet de 2 foto's zien. Eén van Tomke zonder holle en eén van Romke zonder kop. Maar die foto's, die ga ik net maken. Die ha... Wij maken! Krijgen wij nou de prijs? Ja, de prijs is dan voor deze 2 knappe fotografen, ja. Ja. Nou, Joepie! Ja. Nee, de zee. Wij aan het wonen. Een paar weken later zitten Tomke, Romke en Cornelia in de trein. Op wij naar het strand en de lekkere hapjes. Maar de nieuwe fotocamera, die had Cornelia om een nekken. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.